maar even voetballen in. Zeg maar pak. Kom, pak hem op. Hallo. We zijn onderwijs in het centrum en wat komen we zien? Een hele coole skatebaan. Nou, daar is je. Geen idee wat ze nou doen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zit hier alleen nog in het camper. Jelkes op een paard met de baan. En dit is uw 6e dag al van vakantie. En nou, ik had dus 6 dagen nog net vlogd. En ik denk, ik zal je hem toch even een lietse update ja, van wat we de oude dagen al bij nog hebben. We hadden het echt super naar het zin. Dus wij zijn op een woensdagmiddag voortgegaan om een oorlogsfjouwer. Ik kan wel even zien hoe die rit gaat. Nou, hier stapt Zaken en Ildo in de camper. We hebben klaar van vertrek. Nog even een dooszezeltje pakken. Zaken bij Klaasje natuurlijk. En dan zijn we hier op een paard. Nou ja, en we volgen Fokker. Die riet hier. En wij rieden daar. En dan konden we qua mooi mijn live locatie volgen. Dus Fokker wil het jetter voor. Die de mannen zo'n 4 of 4 boeren vertrokken. Dus die wordt jetter. Fokker is in zijn oude auto heen in de Ford F1. Onderwijs hebben we dus nog even wat eten. Ik hier de dag de vaart thuis eten maken, maar dat we het alleen maar even nog ophoeden te warmen. Dus lekkere macaroni. En had toen heel skofterieden helemaal terug Duitsland richting de grens van Denemarken. Daar hebben we op een camperplak, hebben we vlakbij de haven hebben we slipt. Toen winnen we op de boot naar Denemarken. Heerlijk waar. En daarna had ik even een skoffertje rijden. En uiteindelijk kwamen we in Zweden en ben we naar het E-Bombers Festival West. Dat is echt een old-style weekend, maar alleen oude auto's. Nou ja, Jelke en ik houden echt van die rockabilly muziek en die scene. Nou, zo kampeerden we er wat. Fokker hier een tentje, die hier zijn oude auto dus mij en wij hier in de voortent mooi bij de camper. En wat heel leuk weer, kennen ze van u, die waren nou zo'n treien hier in Zweden. Die winnen ook op het E-Bombers Festival en die staan ook nog vlakbij ons. En het idee is eigenlijk om in deze weekend nog even langs hun huis te gaan. Want bij hun in de buurt zit ook het Pippi Langkous museum. Ja, dwarp, Pippi Langkous dwarp. Dus misschien dat we daar nog wel even onwippen. Maar we zijn ook we plannen niks, we sjuggen het per dag een beetje. Maar ja, dat lijkt me eigenlijk wel heel leuk. En zo dat Pippi dwarp. Ja, ik vond vroeger Pippi Langkous echt geweldig. Dus ik denk wel dat we dat even dwangeren. Maar zo zitten we dus met z'n treien op een hoekje. Mooi rustig hoekje, dus de band kon 's nachts mooi sliepen. Want nou, er weer natuurlijk jongensmuziek. Nou, die ene keer Jelke en de andere keer kinderen. Dus we hebben heel mooie sarooie kinderen. Nou, de jeugd nog even een dansje west. Prachtig, hè? We hebben de muziekje. We hebben hier een mooie earklep op, want het wie wel vrij loert. En het wie wel heel leuk, ze hier direct nog vlak in de buurt. Hier is een heel klein. En dat houdt in dat ze met oude auto's een soort van ja, berg, op een grindpaard, een berg opklimmen, zeg maar die auto's. En nou, je ziet mijn zaken, mijn saap en boutje. Die ziet het mooi van die hier het beste uitzicht. En ik ga van mij wat filmpjes. Dat is echt super cool om te zien. Al die rode auto's en dan die berg op klimmen als het ware. En de band vermaakt me prima. Hier ben ze wat ontklaaien en boeten. Hier ben de man even aan tourwest. Die hebben badskipjes dingen. In Fokkers in de auto. Nou, hier is ook nog iets filmpje dat ze die kant op gaan. Dus dan heb ik beloerd. En naar de winkel. Doei! Daar gaan ze. Mooie bak, jongens. Nou, schön, er komen al van die auto's om mijn hoeken. Ja, echt super te gek. Echt heel leuk. En ja, jongens, ik ga de telefoon vol met al je foto's van oude auto's. Want zaken zijn met mijn telefoon even. Ook even wat foto's, meidje. Nou, ik laat je mijn liedse selecties in, maar mijn telefoon zit stampvol. Maar ja, zaken vond het dus echt geweldig. Die had al je van die oude auto's die mooi vonden op een foto zetten. Motors. Echt super leuk. En natuurlijk, de band wil heel graag zwemmen. En er zit een maat dichtbij. Het werd er weer heerlijk, 21 graden, dus het weer prima te doen. Gaan we heerlijk zwom. Hier, zaken mijn viskengel. En ja. Hij vong echt visken bij de roer, is echt machtig. Ik denk dat hij wel stukjes 8 jaar gevangen had, dus dat weer wel leuk. En zaken hier nog een kameraadje getroffen, Hugo. Een Zweedse jongen. Dus daar had hij mooi met visken. Oh ja, hier lijkt Ilde te koesen, zaken zeggen we bij haar. Die bij sliepen hier gelukkig heerlijk in de camper, dat is wel heel wat wurg.
Hier is Hildo aan het watchen op het terrein. Even zien we weer in de Tongensjes op het festival. Tongensje vreet Snijn. En Snijn hebben we verder in. En dan gaan we even een camping opzocht wat echt leuk is voor de band. En we zijn nou echt op zo'n familiecamping in Örebro. Ik weet net precies dat ik het goed uitspreek. En hier hebben ze een indoor zwembad, een boetenzwembad, een fietsbaan. Neem maar op, alles voor de band, watersteun. En nou zou je elke mijn zaken even zien dat ze reserveren kunnen van Midget Golf. En Ilde wil even naar de glierbaan. Dus ik zal zijn bezig zijn. Ik ga correct even wat was doen. Maar die maar even zien. Het is correct tegen jongens. Was even ophang. Hier even een beetje opruimen, want hij is gauw een dikke troep. Hier even wat oprond. Ik zei, ik neem doe erbij maar even, maar ik krijg in de slag, want dat vind ik dan wel even lekker. En zit nou even bij hun shin. Nou ja, dit was een beetje een impressie van de oude dagen. Zoals ik zei, we hadden echt schitterend. Ik had dus een paar dagen net vlog, dus ik was even lekker. Maar ik vind het nou ook wel heel leuk om je mee wat te vertellen en hoe en wat. En ik zal nou even je meenemen. Je wordt hier op het park in Örebro. Gustavsvik heet het hier. Dus ja, uw reis in Zweden is goed inzet. En we gaan nog 3 weekjes, jongens. Heerlijk, heerlijk. Ik zal op naar de jeugd. En we gaan natuurlijk de Friese vlag maar. Hè? En dan hebben we hier het voetbalveld, de Pannakooi. Nou ja, dat is natuurlijk wat zaken het allerliefste doet. Dus we hadden een camping uitgezocht bij een Pannakooi. En ze hebben even zien als het druk is. Ik ben benieuwd. Wat denk je? Zo de druk wezen. Ach, het hele Pannenveld is leeg. Nou ja, sis. We hebben al die maanden. Maar meestal ben je wel wat meer bij, hè? Maar nog had er lekker over. Dat kon het? Nee, dus we moesten echt 2 uur moesten we daar wezen. Bij de midget golf? Ja. Oh, best. Zaken en Jelke zitten met de midget golf wat Ildo op bedje leidt. Dus dat is wel lekker. Hey, chickie! Hey, Wiefke! Wie is op een grote glierbaan west? Hey, ja? Ja. Leuk, man. Vies het je wel leuk op een camping? Wat vies het leukst? De grote glierbaan. En wat hier we juster in? We hebben juster in de west. Zwembad. Zwembad. Wie een grote glierbaan? Er weer 1 glierbaan die wie 204 meter, hè? Ja. Een hele lange. En wie is disco in? Wel leuk, hè? Nou, maar even voet denk. Pak de bal. Zullen we hem al pakken? Kom, pak hem op. Nee, we gaan hem kleren. Hij bent team. Hij hier met team. Nou, dit is wel heerlijk, jongens, een team. Ja, dat mij net. Nou, je bal maar even. Zullen we weer bij de glierbaan, Chanilly? Wie zijn bij de glierbaan? Was er onder terug? Ik vind het goed. Let me eens even zien, hè, die mooie glierbaan. Ja. En dan? Oh jeetje, wat denk je nou echt terug? Tot zo! Nou, dan ga ik. Maar kijk maar. Ken je wel eens zetten? Ik mag wel een beetje lezen. Wee! Hallo! Nog een keer? Ik ben nog een keer. Hey! Oh. Goed beter houden. Ja. Oh, doe je maar. Yes. Happy. Nou, doe maar. Wee! Dus je gaat vanmiddag... Oh, bal maar. Dus je gaat vanmiddag met je golf naar zaken? Ja. Hoe laat? We wonen eens boeken voor vanmiddag. Ja? Al in de koenen, dus we gaan 2 uur door daarheen. Oh, oké. Hoe is net per se te boeken steeds maar? Nee, dat is Oh. Ja, leuk. Ik wil ook rutten. Ja, we gaan eerst even een stukje fietsen. Hij wil in een blok om. Ja, ik heb dan in een oerdiek. Nou ja, net hoe de dik, maar wel even hier van het park af. Zo leuk is het, hè? Even zien wat hier nog meer in de buurt is. Maar ik wil straks een klein los zitten en dan daarbinnen een boetenzwemmen. Het is al 12 uur, er was om 12 uur met je gaan en om jou 4 voetbal. Dus die planning is laag vol. Ja, maar mij heeft dan nou straks de nog even in een hoeken. Maar Chevrolet, we gaan eerst even fietsen. Ja, leuk. Yo.
Meid. Daar zit met liefjes. We gaan even fietsen. Tje. Ja. En hier in Zweden met alle benen een helm op haar. Dat is mijn tol hier. Ja, tot en met tol weer, hè? Ja. En hij kan achterop zitten. Nou, wij gaan even fietsen. Daar gaan we. Waar ben je, jullie? Hallo. We zijn onderwijs naar het centrum en wat komen we zien? Een hele coole skatebaan. Wat is zien? Super groot. Hier is die stapje maar gemaakt, zeker. Op het park is ook een skatebaan, maar dan maak ik met de fiets op, hè? Ja. Hier is alleen nog mijn skates of mijn stepjes. Ja, elke ze worden helemaal. God, dat is helemaal goed. Zo. Woord net. Oepsie. Oh, hier is wel iemand op de fiets. Oh, dat is een step. Oh, boemeleboem, auw. Zeer knibbel, ja. Ai, ai, ai. Ja, dat gaat er een beetje weer. Hoppa! Nou, wij zullen weer verder fietsen. Dit is wel een leuk zaak, hè? Ja. Oké. Binnen in de binnenstad. We zullen even wat eten en even shoppen en we zien wat hier al is. Hallo! Oh nee! Oh nee! Ja, dat is zo. Gelukkig goed in het signaal. Nou, let's go. Jee, een watergoedwinkel. Oepsie. Hey, die heeft toch bij Pakenheijn, hè? Die heeft toch bij Pakenheijn. Ja, die. Die hebben we net, hè? Waar je van die hoentjes, wat skotjes. Die. Ja. Maar het is hier al wel wat duurder als in Nederland al het watergoed. Net leeuw. Die net. Hé, hey, doe eens een bulldogje, hè? Zijn met knutselspulsje? Ja. Kom. Hallo. Zit dit lekker? Ja, dat is Ken. Nou, nog met Ilda Barbie. Hallo. Vetje. Sorry. Nou, de man die zullen nog even te midget golven. Ik zal Ildo even op bedje doen. En dan zelf even lekker onderuit met een boekje. Een boekje lezen. Misschien aandacht krijgt hem bij de mandje. Maar eerst Ildo mijn koesker. Hoi, was het ook nog melken? Ja. Ja, maar ik even een flesje kleren. En dan even lekker een knipper eraan. En ik even lekker een boekje lezen. Ik zit goed. Ildo koest. Ik zal even bladeren. Jelke komt krijg weer rond van het midget golven. En Saak hier vregen van, nou, waar hier nou meer punten? Nou, Saak hier meer punten. En hier juichte, maar het gaat er juist om waar de minste punten had. Dus Jelke hier uiteindelijk won. Maar ze vindt het heel leuk gewoon. En hij had nou voetbaltoernooi. Dus ik zei dan, kan Jelke nou bij de camper blijven? Even op Ildo passen. En dan Sherry krijgt even bij de voetbalwedstrijd toernooi van Saken. Dus ik ging even naar de pannenkooi. Hoe weet midget golven? Vind je het leuk? Dat is het mooi hier. Ja, Ik zie 100 punten. ja. Maar ik dacht. Dat zei hij al. Du tastte degene met de meeste punten won hier. Maar ze werkt het krijgt net. Nee. Maar wie koest het wel? Jawel. Leuk. Mooi man. En weg is hij. Dus wie wordt de moeite waard? Mooi zo. Mooi. Hast je wat drinken gewoon iets? Oh. Bij mij hebben we een flesje water voor die ophellen. Hoe laat begint het toernooi? Of 15 minuten? Ja, oké. Het is nou? 20 uur. Bijna 10 minuten. Ja, 10 minuten. Oh, balvoort. Ja, ik zei een flesje water voor die jongen. Ja, man nuddar bara. Nej, man nuddar bara med de grejerna. Okej? Big and attack. Vi testar. Några frivilliga? And you ain't running around like a lasso, right? Good job. Maar staan we hoepel drinken, ja? Tja, dat ze die reis met de hoepel bestoren. Oh, Zaak is hem. Pak ze, Zaken. Ja.
Geen idee wat ze nou doen. Oh, schipper mag ik overvaren. Nou, die vermaakt het hem hier nog wel even. Ze doen al je speeltjes dus en Ashley ook nog een toernooi. Dus, die is helemaal in zijn hum. Hij kan net alles verstaan, maar dat wordt ze nou dan even vertaald in het Engels, dus dat is bijzonder. Ja jongens, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chiller te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, want naar je chits vakantievlog. Hey hoi!